Een spannende operatie vretemoorn in jachthaven Lundegat bij Dokkumenij Sjoen. Daar waren de meesten van het schip wel Njontje weer omplaatst. Ze hadden er al best voor onderhoud. Ze zijn lakken en nijsjoen en repareren daar. En jood komen ze er weer op. De aanklaring van de dame die wordt weer compleet. Dat is een heel belangrijk stuk. Het is bijna het hart van het schip wat er is. Hè. Ik bedoel, daarom kan die varen. Als deze palen er niet zijn, dan zijn de zeilen er niet. En dus kan er niet varen. Dat we toevallig een motortje hebben om. Maar dat is van deze tijd. Toen was het hart van het schip. En dat moet natuurlijk altijd blijven kloppen. Het was een wichtig moment, want alles moest goed gaan. En zelfs de betoefde zeeman waren er een beetje zenuwachtig van. Dit is inderdaad een spannend moment. Je houdt toch de hand in de binnenwander en het mat krijgt even zat, meteen even draait weer hier en daar. En ja, dat zijn wel even momenten dat je zegt van ja, en de grote mast dit nou en dat jouwt al een hele opluchting. En ik ben blij, ze zijn nu bezig om het watermast savier te krijgen en dan kan die aan gekleed worden. Het was heel moeilijk, want normaal ben ik er altijd met mijn handen bij. En daarom ben ik ook druk, omdat ik nu de andere mensen het heb laten doen. Dat vind ik echt voor mezelf ook bijzonder, dat ik er af ben gebleven. Dat ik niet onder die paal zit, terwijl die door het gat naar de bodem gaat. Dat ik niet beneden kon. Zit die goed? Nee. Op de kant gebleven en gekeken hoe de film zich afspeelde. Vanzelf. En zij zijn de acteurs. En ik zat op een stoel. En het is heel raar om dus op de kant te zitten. Terwijl dat schip waar je eigenlijk alles... Nee, dat moet zo, dat moet zo, dat moet zo. Dat ligt op een afstandje. Dat is prachtig. Dat dit schip goed onderhouden bloot is wichtig voor Stichting Het Viskerskip. Want de Wel Njontje is een bijzonder schip. Het is een replica van een schip wat in 1883 vergien is. Maar die ramp, de moeder gaat toen al wat van het lijn had. Dus en daar gaan ze toen een replica van maken. En dat is dit schip van. En nu is de keuze om het schip in de vaart te houden. En dat gebeurt met vrijwilligers. En, en natuurlijk met het hart van donateurs en sponsors. Dus die ben van harte welkom om zich al hier rond te melden.